Welcome, dames en heren. Het is de maand van januari, de year 2023, weegschaal, weegschaal. Het is your lezing. Oké, so weegschaal, jullie hebben iets mee te maken met een heel diepe liefde voor iemand. Nou, dit is niet een surface van een 3-dimension liefde. Dit is some sort of a liefde dat je heeft. En dit is van jaren of leven doel heel lang. Oké? Dus je hebt connection met mensen. Dus sommige mensen, soms zeg je nou, ik heb een hartliefde relatie met iemand. En de hartliefde relatie met deze persoon heeft mee te maken dat deze persoon, deze situatie is gewoon gebaseerd omdat het is een artsconnectie. Oké? Dus mensen hebben connectie met elkaar in een aard-liefde relatie, oké? En dat betekent dat de liefde is zo krachtig, maar doordat de hart en de liefde van u en een ander, het houdt vast waar je zit gewoon met deze persoon om karmatic issue even te verwerken. De engel van liefde is in de maand van januari voor jullie weegschaal. En het heeft mee te maken, is zoiets als je hebt liefde voor meerdere mensen. Niet in een intimate sense, maar deze zijn mensen dat je bent connect met voor je hele leven. Oké? Omdat this timeline dat iedereen is now on op de aarde in deze dimension, omdat mensen moeten snappen dat daar zijn meerdere dimensions. Oké? Dus wat veel mensen is niet van op de hoogte is dat er is een dubbel van iedereen. Oké? En een dubbel van iedereen dat gaat in meerdere direction. Oké. Dus dit is iets wat ik moet uitleggen aan mensen. Omdat ik denk dat mensen snappen niet 5% van die hele levensdoel op deze planeet, deze aarde. Waarom ben je hier? Mensen just denken dat oké, het is wat het is. En hebben geen diep verstand, wijsheid over de mening van waarom ben je hier als een mens en niet als een dier en niet als een bloemen. Oké? Je bent een mens. Je bent een hoge species in de hele planetary system. Oké? Dus het is een situatie wat in de maand van januari, ik zie dat jullie weegschaal gaat recognize. Ja, dit moet ik op de juiste manier oplossen. Op een eerlijke manier oplossen. Oké? En het is iets dat heeft een groot effect op je hartchakra. En voor sommige van jullie weegschaal, het is iets wat je bent connected met iemand. Je bent echt connected met iemand. En deze persoon komt meerdere keer in je leven. Die kan als familielid, die kan niet familielid, die kan collega's, die kan... But this person speelt een grote rol in je leven, meerdere leeftijd, meerdere leventijd. Weet je, want je zijn on the wheel of karma. Oké, en de wheel of karma is dat je hebt niet alle karma's. We kunnen keer, omdat karma's zijn les. Oké, les dat je moet leren. En je kunt dat niet opruimen. Dus je komt terug en je komt terug en je komt terug. En deze persoon komt binnen om jou vanaf de wheel van karma even af te halen. Oké? Dus het is soms als je ouders overlijden, als je opa overlijden, je oma overlijden, all of a sudden een problematische situatie in je leven is opgelost. En soms je geest en je
je gids, wat is je engels of is je geestelijke gids, die stuurt mensen in je leven om te laten weten, ik hou van jou, hoe je bent, oké? Dus de liefde wat ik heb voor jou is zo krachtig. En soms, je geestelijke gids stuurt mensen om je te helpen je aard chakra te balanceren, oké? Oké, nou, we gaan even kijken de eerste week. De eerste week staan je stevig in je schoenen tegen een corporation institution en daar gaat je winnen, oké? Omdat deze situatie, problemen, ik ben je boss op de workfloor, ik ben een corporation institution waar iemand als een mag werkt, en door normaal in een diploma manier, je gaat even deze situatie, je staat stevig op je schoenen, maar niet beetje respectloos. Nee. Je doet het in een juiste manier. Oké? En doordat heel veel mensen gaat respect voor je krijgen. Omdat je deelt met een issue en een situatie vanuit liefde. En niet vanuit arrogantie. Oké? En dat gaat je respect krijgen. De situatie is nou over. Saturn. This is the energy of Saturn. Come problematic situatie dat een groep van mensen heeft gecreëerd te beëindigen. Oké? De Saturn, en ik ken dat u hebt geholpen, een coworker, een collega of iemand, some sort of a long-term karma that was created by a tweeling en een scorpion om het te beëindigen. Oké? Dit kan opkomen. Er is heel veel liefde dat wordt geofferd, en dit is wat ik zeg, door diplomacy en respect. Je wordt dan mensen gaat voor je runnen, oké? Als we kijken de tweede week, there was some sort of a conflict surrounding the bank, financial institution. Mensen krijgen inzicht en recognize that it can a huge corporation, a huge financial institution now recognize what is gebeurd. En doordat a couple, this is a couple have iets gedaan. And this couple come up as a whoever this couple is, that this is an algemeen lezen, die gaat recognize that this couple was niet goed bezig. En mensen gaan nou recognize en return heel veel geld of financial steun to een zaak of iemand dat was opgelicht, heel veel geld. En nou, it is so it says, hoe jullie weegschaal is hier terug in gekomen. Ik kon dat jullie kunnen de geheim laten verlossen, oké? Omdat dit is dat je recognize wat is gebeurd en je recognize de werking van mensen en het ging gewoon over geld. En doordat je gaat de juiste beslissing even gaan doen, oké? Niet vergeten, dames en heren, eerste week is een harde week, dus is balance voor jullie. Er is heel veel issues op de workfloors. Je gaat even weer terug naar werk en allerlei dingen. Kom hoofd boven water. De derde week en de vierde week is de week van de waterman mensen. En ik zie waterman mensen gaven heel veel liefde. Whatever the issue, de situatie is, waterman mensen gaat heel veel liefde aan jou geven. Vanwege doordat deze person recognized dat hey, je hebt iets goed bij jou. En doordat deze waterman mensen gaat je echt veel liefde. Nou, een groep van mensen gaat je liefde geven. Omdat een groep van mensen gaat recognize dat je hele frequency, energy is gebaseerd op positivity, oké? Niet dat je creëert chaos, maar je
wil dingen op een juiste manier even balanceren, oké? Dus ik zie some sort of a network or iets dat sommige van jullie uit samen kunnen werken. Dat was heel veel geheim met deze mensen, oké? En deze mensen creëert heel veel geheim surrounding a problematic and create heel veel probleem. En dit komt tot een eind. Omdat jullie weegschaal gaat zeggen, nee, ik ga hier niet verder in. Vanwege dat het is niet waar. Oké? Dus zoiets als jullie weegschaal kunnen connecten met een groep van mensen. Een groep van mensen heb je in een situatie terechtgebracht. En dan je gaat voor jezelf even achterkomen de kern van de waarheid en recognize dat deze groep van mensen heb je in iets binnengehaald dat is niet gebaseerd op feiten. Dus daar ga je jezelf wel getrokken van deze groep van mensen, deze mensen. En daardoor dan zie je de waarheid van de situatie, oké? In de laatste weken van januari energie van de hermit. En dames en heren, wanneer je hebt de energie van de ogen prinsesje en de energie van de hermit, dat zegt en vertelt heel veel. And now there was geheim in a society, a secret organization or that sort of a thing, or a group van mensen die collaboreren om iets te doen dat was niet van boven water. Nou, wat is gebeurd is dat een scorpion is nou kapot en mensen hebben heel veel verstand van deze scorpion. En dat is het weegschaal. Jullie weegschaal gaat recognize the working of a scorpion couple that have a corporation institution. And this is what ik zit om mensen om te zeggen. Alles vertelt. There is a astrologer met alle kaarten, de manier met wie en hoe die is gezeten. Hier is dat sommige van jullie weegschaal is connected met a couple that runs some sort of a corporation institution. Deze couple is connected met een maag. En deze couple en een maagpersoon do shadow work. En wat we praten over shadow work is dat je hebt de front op voor a corporation institution, maar daarachter deed je iets dat is onduidelijk, dat is niet van toepassing. Dus deze scorpion couple, ik ken een scorpion couple, maar ik ken een maag couple, ik ken Leo couple. Wat ze had gedaan is die hebben front of a corporation, maar daarachter de corporation, wat ze deed was some sort of human smuggling operation. Now, this corporation is niet in Nederlands. This corporation is in the buitenland. Somehow, jullie weegschaal is in connect gekomen met deze scorpion en deze scorpion couple en de corporation. And now, jullie gaat achterkomen dat deze mensen zijn human, had a human smuggling operation samen met een maag. Dus deze scorpion couple that run deze huge corporation have samen met een maag achter de tralies some sort of a human smuggling operation. And hoe kom je in contact met deze mensen is door iemand documentatie informatie, referentie te bellen en dan de persoon geeft je verhaaltje dat was niet gebaseerd op feiten. Nou kom je achter en je recognize dat degene zit te liggen en bedriegen. En wat is gebeurd nou is dat je recognize dat je hebt iemand dat je harder vindt in problemen gebracht waar deze persoon een leven van zijn kinderen, een leven van zijn familie was in gevaar. En je hebt deze mensen in meer gevaar gezet. En nou, door dingen dat is gebeurd, heel veel dingen dat is gebeurd, jullie weegschaal zit voor jezelf, omdat iemand anders zoals een Leo zegt, nee, het klopt niet, weegschaal. Ga even dieper kijken. Vanwege door dat family members zijn vermist. Er is moeilijkheid. En de ding is dat jullie weegschaal zegt, weet je zeker. Weet je, het is een situatie waar
iemand, ik ken een collega, ik ken een vrienden, ik ken een kennis, zegt ja, mijn zoon is vermist of dat soort dingen. En je weet daar al over de situatie, maar de ding is dat jij krijgt valse informatie van de schorpioen en de maag. Daardoor heb je een beslissing genomen dat was niet gebaseerd op de juiste dingen, omdat je hebt diepe deze persoon in gevaar gezeten. En deze familie is in zwaar gevaar al. En je hebt gewoon diepe documentatie en informatie ondergegeven gegeven, waar deze scorpion is een logenaar. En dit is hoe deze scorpion verbruikt iemand aan de skin, data en informatie. Hun kind is een ander land, dat is in problemen. En jullie weeskal gaf documentatie en informatie aan een scorpion, dat deze scorpion eigenlijk mag dus niet hebben. Maar wat jullie was niet van op de hoogte, dat jullie was allemaal onder controle en onder de ogen van de rechter, en die was van op de hoogte wat die scorpion heeft gedaan. Omdat de scorpion moet een schadevergoeding betalen en de scorpion had de schadevergoeding niet betaald. Die komt daarachter en die recognize de werking of jullie en deze scorpion. Je hebt documentatie en informatie van iemand doorgegeven aan deze scorpion. Dat was niet van toepassing. Je hebt iemand, familie en leven in de bezwaar gezeten. Oké, en dit is wat ik zei tegen heel veel mensen. Luister, vraag mensen en luister naar wat mensen zeggen. Oké, en ik ben, en het is altijd, the person that is gecreëerd, dat mensen creëren de slecht dingen over, is altijd de goede persoon. Oké, dus iedereen zit om te mekken en te praten en andere mensen te afbreken. En dat is degene met de enige goede karakteristiek en goede mens. Oké, en this is it. Daarom wanneer mensen komen en zeggen, ja, ik betaal je alles om dit te doen. Nee, omdat ik heb mijn gave. Mijn gave is gegeven aan mij om mensen te helpen. Het is niet voor mij om te weten wanneer de loterij en de nummer van de loterij, omdat dat is mijn personal. Dat is iets dat ik zal personal voor mezelf doen. Nee, dat is niet wat mijn gave is voor. Mijn gave is om jou mensen te helpen om verstaan, some sort of a future, de toekomst te zien. Zodra je weet wat komt naar jou naartoe en hoe kan je het oplossen, oké? Het is mijn gave om mensen leven van de vorige leven om te bekijken. Dus mijn gave is niet verbruiken, oké? Om dingen te doen voor mezelf of voor mensen om dingen te doen, teken onder mensen of te creëren chaos voor andere mensen. Nee, oké? De frequency en energie dat ik of lightworkers dragen is van 9 frequency, oké? Dus wat hier gebeurt is dat jullie weeskal door vrienden en denk dat mensen is altijd eerlijk. Je komt achter dat een scorpion en hun businesspartner, dat is een maag of zo. En deze zijn mensen in het buitenlanden, was niet goed bezig. En nu je recognize dat je hebt een vrouw en haar kind leven in gevaar gebracht om documentatie en informatie om deze scorpion in het buitenland te gaan geven. Oké, en nu recognize je Jezus Christus, ik heb het erger gemaakt. Ja, je hebt het erger gemaakt, omdat als je bent and this is it, managers, and this is waarom het heet managers, okay? As je bent a manager or a management from a corporation institution,
en een situation gebeurt, oké? Je gaat even naar de juiste persoon om te zeggen, luister nou, hoe zit dit in elkaar? Als iemand zegt, hey, dit is de situatie, ik wil dat dit en dit, dan ga je even vragen wat precies is gebeurd. En dan als je gaat even je eigen mening over een situatie, je weet niet hoe het gaat in een ander land of een andere situatie, je brengt iemand in gevaar door iemand documentation en informatie aan de Scorpion te geven. En nou die gaat nou achterkomen dat de Scorpion niet de waarheid gesproken. De Scorpion zit illegal dingen in zijn corporation institution aan te doen. En dat is het, dames en heren. Je kan niet, en weet je, heel veel zakenmensen gebruiken psychic of lightworkers of channelers en weet je waarom? Omdat die wil wel weten wie die heeft mee te maken. Wat te verwachten van deze mensen, oké? En dit is een situatie waar die chaos dat je hebt gebracht voor iemand, kan de persoon leven in gevaar. Maar is het dat je wil gewoon vrienden in ergens anders maken? Of is het dat je wil je macht gebruiken in een verkeerde manier? Omdat daar is iemand leven dat is in gevaar gekomen door documentatie en informatie wat je hebt gegeven aan deze persoon. Nou, mijn vraag is dat als iemand vraagt je voor data en informatie, zegt dat niet dat is niet datgene. Oké. Dus als iemand, dames en heren, en dit is wat ik zeg, mensen moeten denken, denk, use your essence, oké. Iemand zegt, kan je even deze documentatie en informatie aan mij geven? Het is van iemand anders. Je kan niet de informatie aan de persoon even gaan geven of laten zien. De persoon moet het weten of hadden de informatie. Dus weet je wat het is, dames en heren? Ik snap het niet, omdat ik denk dat en het is altijd gezegd dat mensen gebruiken 2% van zijn essen, maar om de verkeerde dingen om te doen, oké? En doordat heel veel mensen leven is nou in gevaar gebracht, wanneer iemand zit keihard te balancen een situatie, wanneer jullie weegschaal gingen, maar goed dat het is hoe het is gegaan en aan de mensen dat zitten luisteren en te bekijken de frequentie, de flow van data en informatie. Gelukkig heb je deze situatie kunnen pakken. En dit is zeer goed voor alle onderzoeker, investigator, alle mensen die controleren data en dat soort dingen. Goed dat je het kunnen gepakt en vernietigen op de tijdslijn. Dus weet je, weegschaal, dit is een situatie waar het is voor u te zien wat je hebt gedaan. En hoe je kan niet bezwaar of je kan niet, je can't judge a book by its cover, oké? Omdat je ziet een mooie boek dat niet zegt dat het leest goed. Maar iemand die is gewoon rustig op zichzelf, doet zijn dingen. Is zoiets als sommige mensen wil gewoon de oneerlijkheid, wil niet echt je verwacht de slechte van de mens. En ik merk dat mensen verwachten de slechte van de mensen. Ik heb het, iedereen heeft het, oké? En dan wanneer je recognize, oh nee, deze persoon is echt niet wat mensen hebben gezegd of wat. Dames en heren, de persoon dat mensen altijd klagen over en zeggen, oh die is niet goed, die is slecht, dat is altijd niet de persoon. En de persoon dat wordt geklaagd is altijd de slechte persoon, oké? En de persoon die niet klagen is altijd de rustige persoon dat zoekt een rustige manier om dingen op te lossen. En ik denk dat dit is een heel grote issue of situatie dat komt op in Januari dat ik had recognize dat ik heb de onjuiste beslissing gemaakt om deze Scorpion documentatie en informatie, omdat
is zoiets als je bent gepakt omdat mensen is van op de hoogte welke IP-adres die je hebt gezien, dat je bent gaan reizen naar een land en met die mensen dat je ontmoette, omdat dat was een grote onderzoek dat was dat was aan de gang. En weet je, iemand waarschuw je, weegschaal, die waarschuw je. Dus diegene zegt, luister nou, daar is een groot onderzoek hier aan de gang. Maar weegschaal, dit is iets wat je moet nou, het is een vorm of, je wil opgenomen in een groep of dat soort van ding. En you now recognize dat diegene dat je denkt goed is en was niet dat. Oké, dus dat is het. Nou, wat is zo positief over de maand van januari is dat Jupiter, de huis van Jupiter, brengt de energie van de magie. Dus onverwachtelijk in de liefde kom op voor jullie, especially in de liefde. En onverwacht geluk in je ondernemers. Omdat door in jezelf te gaan en door dingen op een rij om te zetten, je krijgt een idee om hoe je kan voor jezelf even een nieuw mogelijkheid of een nieuwe situatie om op te lossen. Oké, dus dat is zeer, zeer positief. We zien de energie van de world en de energie van de world beëindigt. Zoals een Saturn komt, some sort of geheim dat was gehouden door een Scorpion. And this is a Scorpion couple and a huge organization, een zakelijke dingen is nou over. Heel veel van jullie weegschaal gaat even voor jezelf gaan verdiend. Ik zie dat jullie weegschaal gaat zorgen dat een situatie opgelost in de juiste manier en dat soms soort van vergoeding wordt uitbetaald omdat het is zoiets als een situatie is gebeurd. En jullie weegschaal moeten vergoeding uitbetalen om schade dat was gebracht en jullie weegschaal had het niet gedaan. En mensen gaan nou op te komen en recognize dat deze vergoeding was nooit uitbetaald. Waar is de geld? Oké, dus daar is een situatie dat komt op dat jullie weegschaal wordt gevraagd waar is de geld? De vergoeding was nooit uitbetalen en die gaat stevig in zijn schoenen staan dat de vergoeding is betaald. Omdat is een situatie dat jullie weegschaal dacht, de persoon het niet weten, dus ik ga het niet doen. En die gaat zeggen, nee, het moet gedaan worden. Dus wat zien wij is een corporation institution, some sort of a conflict surrounding geld. Mensen krijgen inzicht en recognize that there was some sort of a geheimhouding waar geld dat moeten uitbetalen was nooit uitbetalen. Jullie staan stevig in je schoenen om some sort of a samenwerking aan te brengen en ik zie heel veel liefde wordt getoond en een cycle wordt behind van een situatie dat speelt in een corporation institution. Dan de energie van de world eind some sort of a network. This network van a Scorpion. Mensen recognize dat de Scorpion, a Steenbok en Ema kunnen create some sort of a oneerlijk spelletje. En ik zie dat heel veel geld is teruggegaan naar een corporation of naar een person. En dat deze person was oplicht heel veel geld. Conflicts over geld met een Leo en een stier komt wel tot een einde. Informatie wordt heel veel situatie dat was in geheim. Soms soort van geheim spelen over communicatie, documentatie komt best wel uit. En dat is waar je moet echt oppassen. Dus ik zie heel veel van jullie staan stevig in je schoenen tekenen een ram. Omdat je recognize dat een ram heb je in groot problemen gebracht. Problematic situatie concerning geld met een Leo en een stier komt best boven tafel. Soms soort van samenwerking met de tweeling komt tot een eind, omdat soms soort van informatie komt boven water. De energie van de hermit is dat family issues kunnen een beetje opkomen in de laatste week of soms in de maand. Problematiek op de workfloor met je manager kunnen best wel op je boord komen.
Dan de energy van de world, a cycle, wordt beëindigd omdat die komt nou achter en recognize wat een couple heeft gedaan. Geheim dat was gehouden tegen jou of bij jou komt daaruit. En die energy van de moon, mensen recognize dat een kreef, een scorpion, had some sort of a geheim. En mensen licht is verschijnt aan een kreef en mensen recognize wat een kreef en een scorpion heeft gedaan. Een zeer positive outcomes. Gelukt is hier. Voor jullie weegschaal en het heeft geluk met geld en met liefde. Mensen nou recognize de leugens en oneerlijkheid dat was creëerd surrounding a problematic situatie. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve januari. Het ziet goed uit. Januari is vol met heel veel liefde. Ik ga het even zeggen namaste tot de volgende keer.